De vraag of de Einstein-telescoop naar Limburg komt hangt de komende 2 jaar nog boven de markt. Maar vandaag werden er al documenten getekend om het Limburgse landschap te beschermen, mocht de telescoop hier gebouwd worden. Wij vanuit het park geloven heel erg dat als de Einstein-telescoop een state-of-the-art ontwikkeling ondergronds moet worden, dat we even ambitieus moeten zijn bovengronds. Perfecte weersomstandigheden vandaag om juist de schoonheid van het euregionale landschap te koesteren. Want op deze plek in Aubel werd vandaag het charter ondertekend tussen het Einstein Projectbureau en het landschapspark Bocageland. Voor onze eigen inwoners, voor onze economie, voor het landschap, voor de natuur. En dat kan mooi hand in hand. En dat hebben we met dat charter bij elkaar gebracht om die intenties samen te maken om daaraan te werken. En daarmee moet een aantal zorgen worden weggenomen zoals die afgelopen maanden opgevangen werden over de bouw van 30 kilometer aan tunnel onder de grond. De mine hebben ze ook gezegd dat het gemeten, dat het dit en dat. En na zoveel jaar, dan moest je het anders weer terug doen in de grond. Dat ze het goed als liek mee. Je kunt ze niet zomaar loker in de grond maken en zeggen van, nou, dat is niet erg. Er zijn heel wat factoren die maken dat we eigenlijk niet zeker zijn dat binnen 5 of 10 jaar het landschap nog zo mooi gaat zijn. En daar kunnen we heel veel linkje maken met de ontwikkeling van de Einstein-telescoop. En op het moment dat er in dit landschap gegraven gaat worden, bestaat ook de mogelijkheid om het waterbeheer te verbeteren. Het Bocageland ijvert onder meer op watermanagement en straks de Einstein-telescoop gaat ingrepen moeten doen in het landschap, waardoor dus dat er een vertraagde afstroming is van oppervlaktewater naar het benedenstroomse deel, waar men dan die problemen heeft of heeft gehad met overstroming. Dus in die zin denk ik dat we elkaar zeker kunnen versterken. Mocht de Einstein-telescoop hier naartoe komen, dan gaat rond 2035 de eerste schop in de grond. En wil de wethouder van IJsden-Margraten een mooi landschap overdragen aan een volgende generatie. Nou, het gaat er eigenlijk zoals het er nu uitziet, maar we willen het natuurlijk ook nog versterken en zorgen dat het voor de toekomstige generaties ook zo blijft en dat we het vooral ook nog mooier maken dan het nu is.